op een kop. Tomke is joerd weer bij juf Klaske. Juf Klaske had een verrassing voor de baan. Je meije alle jaar een tekening van jemzelfs maatje. Waarom mat dat, juf? Nou, jong, dan maaie je heiten en memmen en pakers en beppes in uw lokaal. En die kind dan zien hoe goed we werkje kennen. Dus, als alle tekeningen klaar binnen, dan hing ik zo aan de morgen. Ja, dat is een tentoonstelling. Nou, maar gauw aan het werk ben, oors komen we net op het tijd klaar. Juf jouwt allebei een grut stuk papier, alsjeblieft, en zet stiften op tafel. Tomke ziet het een kriene stift uit. Ja, die. Ik maak je eerst een rondje. Zo, dat is mijn holle. De holle wordt heel grut. De buik en de voeten en de jerms kinderen haast net meer bij. Ik twa egen. Hier een stip en daar een stip. Zo, dat is klaar. Nou nog een noos. En een moele. Ik maak je draaien hierkes. Ja, zo. Ik ben klaar, juf. Wat een prachtige tekening, Tomke. Du bist een echte kunstner. Ik zal die namen erop zetten. Nou, dat ken ik zelfs wel, juf. Zo maar. Mijn mooie grutte letters schreeuwt Tomke met de stift van juf Tomke op de tekening. Nou, dat vind ik echt knap van die Tomke. Daar haast vast al heel lang op oefenen. Ik zal die tekening bij de orentekeningen hing je. Er hing je al een hele protte tekeningen aan het lintje. De tekening van Tomke komt in het midden. Als Cornelia en Romke Tomke ophelje om naar huis te gaan, bin alle tekeningen klaar. Wist je wat ik jou dien had, Cornelia? Nou? Ik ga mezelf tekenen. Allebei hadden dien. En jong nam mij zo de tekening ik zien. Zo? Ik wil de tekeningen ik zien. Nou, ik denk dat juf Klaske dat wel goed vinden zal. Maar nou maar we de huis ometen. Het is jong. Juf Klaske doet de door van het lokaal iepen. Nog eventjes, dan komen alle heiten en memmen en pakers en beppes. Hè? In één bloedse stok stief steen. De tekeningen. De tekeningen bij voort. We hebben de tekeningen van de baan. Ze rent het lokaal in en dan shot ze het. Oh, alle tekeningen liggen op een vlier. Het lintje is knapt. Oh, gauw. Ik moet een nij lintje spannen. Hastig gaat ze aan het werk. Ze maakt een nij lintje en grabbelt de tekeningen bij elkaar. Nou, vlug. Nou, gauw de tekeningen maar op, hing je. Lokkig is een krek op het dietkleer. Sa. Even later komen Cornelia, Tomke en Romke het lokaal in. Er binnen al meer heiten en memmen en een paar pakers en beppes. Oh, wat is het gezellig. En wat ziet je lokaal er mooi uit. Waar is die tekening nou, Tomke? Ik wil die tekening zien. Ja, daar ben ik heel nieuwsgierig naar. Kom maar mij. Hij hing het daar ondermorgen, in het midden. Tomke wies naar zijn tekening. Maar wat is dat nou? Dat is mijn tekening net. Mijn tekening is green. En ik ga draaien hierkes ophalen. Nou, dit popje is keel. En hij is reed met 4 hierkes. Dit bist ook en Tomke? Hoe kan dit nou? Waar is mijn tekening? Ja. Hij begint haast te googlen. Hij is zo'n mooie tekening maken. Nou, Geen paniek, jongens. Laten we alle tekeningen maar eens bezien. Die van die zit er vast wel tussen. Ze rennen bij de tekeningen los.
Hé? Inien bloedt Romke steen. Kom gauw, Cornelia en Tomke. Dit is een rare tekening. De holle zit onder en de voet steekt in de lucht. Dat is niet een rare tekening. Dat is mijn tekening. Zo maar. Daar zit mijn hierkes en daar zit mijn namme. Oh, ik zeg het al, Tomke. Die tekening hing het op een kop. Och, heden, Tomke. Het lintje wie knapt. En hoe hak heel vlug alle tekeningen weer ophong. Ik zal hem gauw omdraaien. Ik vind dat wel mooi zo op een kop, Tomke. Heel apart. Maar Tomke wil liever weer gewoon wezen. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.